Peter, hoe gaat het? Met mij uitstekend. Wat heb je allemaal gedaan de afgelopen periode? Maar we hebben voor mij veel weer op wintersport geweest. Ik ben veel op wintersport geweest, gezellig. Een beetje optreden daar natuurlijk, Westendorf en zo. Ja, druk bezig geweest met vorig jaar het album die uitgekomen is en een aantal singles die uitgekomen zijn. Ik ben nu druk in de voorbereiding bezig met voor het concert van André, 26 mei in de Arena. Waar ik ook een aantal dingen ga doen. En ja, voor de rest druk met optreden, gewoon. 26 mei bij Dre, inderdaad, het concert van Dre. Daar ga je een paar dingen doen. Vertel er eens wat over. Ik mag nog niet te veel vertellen, want dat is allemaal nog een beetje verrassing. Maar in ieder geval mijn eigen nummer. En we doen ook nog een paar medleytjes met verschillende nummers. Dus het wordt echt wel gezellig. 26 mei is iedereen moet die kant op komen. Echt wel, dat wordt een toppertje. Het wordt niet zoals de andere concerten natuurlijk van de herinnering aan Hazes. Dit moet gewoon een soort feestavond worden. En je broer heeft ook een album uit? Klopt, ja. Daar ben ik pas geleden nog geweest met de uitreiking. Ik heb hem uitgereikt aan hem, vond ik hartstikke leuk om te doen. We hebben niet zo heel veel contact met elkaar, omdat ja, we hebben... Je weet hoe het gaat in families. Maar het is niet zo dat ik hem geen warm hart toedraag. Ik ben trots op dat hij een nieuwe album uitgebracht heeft. En ik heb het gehoord, het is hartstikke leuke nummers erop. Dus ik hoop voor hem dat hij er heel veel succes mee heeft. Dus tijd voor weer om een bak koffie te drinken samen. Ja, misschien wel wat sterkers. Heerlijk.